Het lijkt het wel een begrafenis, maar hier op het kerkhof van Hegebeinthem wordt je het niet bedobben, maar opgroeven. Een spannend moment voor alle belutsenden. Deze terp had misschien nog wel geheimen. Ik denk dat ze er binnen. En het spannende is van, jouwt die terp nou door deze boringen een geheime prijs. Weten we van Assen hoe de bebouwing best is, wat de achtergrond best is. En een hele intrigerende vraag is vaak van, waarom is deze terp nou zo heeg? Nou, een van de hypotheses is dat er misschien een heiligdom opgestaan heeft. Een andere hypothese is dat hier een belangrijke persoon, misschien wel een vorst of een koning van de Friezen gewoond heeft. Er is hier ook een grote gouden mantelspeld in het verleden gevonden die op zo'n dergelijke persoon zou kunnen wijzen. Maar het lijkt er nu op dat de terp gewoon in de tijd gewoon in dunne laagjes opgehoogd is en dat er niet één fase is waarin er meters grond zijn opgebracht. Daar lijkt het wel op, inderdaad. Dat het gewoon, net als bij andere terpen, in stukje bij beetje gebeurd is. Deze bruine laag, dan zie je, dat is een bewoningslaag, of een vuile terplaag zoals we dat dan wel noemen. Waar dus afval op is gegooid, soms ook mest en andere resten. De kerkentoer wordt verstevigen omdat die verzakkert en oors Instawatersil. Een mooie aanleiding voor onderzoekers om de terp van 300 voor Christus op verschillende dieptes te bezien. Door de boorkeren te bestuderen, willen ze meer te weten komen van het ontstaan van de terp en wat er daarvoor wie. En hoe de bewoners daarvan. Je ziet hier eigenlijk een beetje een rommelige laag met heel veel witte puntjes erin. Dat zijn resten van mortel. Er zitten stukjes baksteen in. Er zit een stukje leisteen in. Er zit zelfs nog een menselijke tand in. Ja, dit is natuurlijk een begraafplaats. Ja, dit is een begraafplaats. En de graven zijn in het verleden ook geruimd of omgespit. En dan kun je dus ook menselijke skeletresten tegenkomen. Resultaten van dit bijzondere archeologisch onderzoek zullen, als jerdere vindsten, toond worden aan het publiek.